Ik ben nu op de Veenweg. Het is hier van de zomer wel wat mooier. Dit is midden in een bocht. Ik ben even een rondje aan het draaien. En ja, even kijken. Dan kun je daar waar mijn fiets staat kun je oplopen. En dan zitten daar dan ook heel veel vogels. En ja, het is midden in een bocht. En hier komt de bocht. Dat is een mooie locatie. Ik kom hier van de zomer nog een keer terug voor wat opnames te maken. Misschien dat hier dan wel weer vogels zitten. De afgelopen keren dat ik hier was het ook midden in de zomer. Maar ja, zoals ik al zei, het is een mooie locatie.